bij je aanhangers hier. Nou, Gerben, vertel eerst maar even. Gaat er wat op staan? Ja. Goedendag allemaal. Ik ben Gerben Scholten en ik zit in groep A van CBS de Noordkaap op Maai. Ik gooi een gedicht in het Grunings voorlezen. Het gedicht Heidbloem en het schreeuwende zwaantje Deuntje. Luister maar eens. Proem. Boer Begeman was slim vergereld op jongens uit zijn buurt. Hij had al een mol wat de hond erachter boksem stuurt. Zij huilden hem wel eens voor de gek, omdat hij gierig was. Een appel geven aan een kind? Nee, dat kwam nooit te pas. Zo had hij een boomkind zien toen, met dikke gele proem. Je waait hem wel, zoek sappige. Hij mocht geen op roem. Om een keer dat hij in toene was, kwam een jonkje rood en warm op een draf het hek in run met zijn klompen onder de arm. Ach, Begeman, god toch al hen, jong kaal daar zit in sloot. Ik heb het zo zijn, vol vissen door, daar gaat vast dood. Wat zegt u, jong, mijn kaal in sloot, dat is toch vast uit woord. Hoe kreeg ik dat daar er weer uit, hoe kreeg ik dat voor mijn koor. Die maakt een vrouw een knecht maar mis, dat wordt nog een dik kawaai. Och, och, wat hij met een bedlief, toch altijd een bult lawaai. Du was bedankt, mijn jongen, voor het zeggen. Kom later maar eens weer. Misschien krijg je een appelheur, nou heb ik toch niet meer. Dat is gauwheur, Begeman, zegt Jong. Gewoon iemand gauw naar het land. Hij draait zich om en gaat weer voort. Maar lacht wat achter de hand. Nou, Begeman met vrouw en knecht achteruit naar het land toe ging, met wipkoor, touw en helster erop, dan zag hij doornroding. Het kaaf liep kaam, kurk loog en schoon, tevreden door in het land. Wel, potverdikke, zei de boer, wat heb ik nou aan de hand? Daar lust je op het mie bedlongen, waarom heeft hij dat doen? Als ik hem krieg, dan zal zijn broek hond nog eens bibben gaan. Zij draaien de wipkoor maar weer om en gewoon maar weer een reis. De boer is nietig, vrouw kijkt zoer. Maar knecht, daar gnibbelt thuis. Vroeg een kaam van huis, zegt boeren huis. Bij ons huis, op ziet van schuren, in ons toen. Dat is daar vast een plus. Nog haren gingen daar naar huis. De boer werd rood om kop. Daar hij een toen later kwam, had hij een reuzenstrop. De jongens waren nooit meer te zijn, van lang al u de wegen. Met heur de proemen van de boer. Wat was dat achter degen? Hé, hey Begeman, klinkt een jonge stem. Het kalve kolde pakt. Dit moet je bloemen geen meer. Zal zijn dat ding gauw zakt. Wat een poe, Begeman. Douw zee, dat is nooit te beschrijven. Dat duur ik hier niet te vertellen, hoor. Want ik wil geen netjes bliem. Prachtig, prachtig mooi stukje.